Bestuurskundige August Boldewijn zegt dat het best mogelijk is dat Donald Trump de presidentsverkiezingen in Amerika wint. Voor het programma In Gesprek Met hadden we een interview met hem over deze verkiezingen die vandaag plaatsvinden. Boldewijn is de mening toegedaan dat, hoewel het geen mooie presidentsverkiezingen zijn, het wel spannend is. Tijdens het campagnevoeren hebben de kandidaten veel persoonlijke aanvallen op elkaar uitgevoerd in plaats van issues te behandelen. Het is moeilijk zeggen wie de winnaar wordt. Maar Trump heeft zijn achterstand de afgelopen periode flink ingelopen, zegt Boldewijn. Naar verloop van de tijd, je merkt dus dat Trump, die een ontzettend groot verschil had tot Clinton, langzamerhand de zaak inloopt. Hij heeft flink gebruik gemaakt van de negatieve impulsen die gegeven zijn als gevolg dus van het gebruik van die mevrouw Clinton van een privéserver. Daar heeft hij flink van gebruik gemaakt. En al die uitwassen die daar van zijn ontstaan. Dus dat maakt dat je kunt zeggen dat gezien de polls, de uitslag van de polls, het mogelijk zou kunnen zijn dat ondanks alle negativisme naar Trump toe, want ook in zijn eigen partij wilde men die man niet hebben, dat men toch op het laatste moment kiest voor die man. En wat denkt u, meneer Boldewijn? Wie wordt het? Geen idee. Maar ik denk toch wel in de richting van Trump. U denkt Trump? Ja. Ik denk dat Trump toch de verkiezingen gaat winnen. Nogmaals, we zijn niet in de cultuur van Amerika. Maar als je uitgaat van die traditie, hè, dat deze meneer Obama heeft 8 jaar gezeten. 2 keer precies. 2 maal 4 jaar. En dat men zegt, nee, het is mooi genoeg. We willen een kandidaat van die andere partij hebben. Dan zou het best kunnen zijn dat de man toch de verkiezingen wint. Bestuurskundige August Boldewijn, hij zegt dat het best mogelijk is dat Donald Trump de presidentsverkiezingen in Amerika wint.